Buenos dias, daar zijn we dan weer. Welkom bij de NEC Update dag 2 vanuit Spanje. En dag 1 voor de mannen van Rogier Meijer die naast mij, je hoort het al, aan het trainen zijn. Het is de eerste training van 2024 voor NEC. Gisteravond zijn ze hier aangekomen in Spanje. En hoe lekker is dan om die eerste training onder de Spaanse zon te doen. En dat zei trainer Rogier Meijer ook al aan het begin. Jongens, geniet hiervan. Hè. We zijn hier maar 5 dagen, maar kijk eens hier. Kijk eens naar het mooie weer wat wij hier hebben. Dus geniet daar in ieder geval ook eventjes van. Maar de focus moet wel gelijk er al liggen. En het niveau moet gelijk alweer hoog zijn. Want het is maar een korte winterstop. En ook maar een kort trainingskamp. 5 dagen zijn ze hier in Spanje. En dan wacht Feyenoord alweer in de Kuip. En dat benadrukte trainer Rogier Meijer ook alweer gelijk aan het begin. Jongens, hè, we hebben het seizoen goed afgesloten. Of in ieder geval de eerste helft tot aan de winterstop. Met mooie overwinningen. Speelde goed. En dat moeten we doorzetten. Dus we moeten heel snel alweer op dat niveau zijn. En daar werken ze nu aan. Dus de training vanochtend begon in ieder geval met wat conditie. Kijk, er moest in ieder geval wat gelopen worden. Er was al een weddenschapje wie zal het eerste gaan overgeven. Nou, dat heeft niemand gedaan, dus dat zat in ieder geval wel goed. Daarna werden er wat rondootjes gespeeld en een kleine partijvorm. Dat is waar we bij mochten zijn, want we mochten maar een half uur van de training aanwezig zijn. Daarna wilde trainer Rogier Meijer echt in alle rust kunnen werken, dus op het trainingskamp. Morgen mogen we dan wel gelukkig wat spelers spreken. Dus dat zien we morgen dan in ieder geval. Er is ook nog een oefenwedstrijd. Vrijdag zal die zijn. Vrijdagochtend zal die oefenwedstrijd plaatsvinden hier ergens in de buurt. Zijn we natuurlijk ook bij. Kunnen we ook nog interviewtjes doen. En ja hoor, dat NEC-updateje met Bart van Rooij, dat komt goed. Dat gaan we zeker ook nog doen. Ja, is er dan nog nieuws, Maurice? Want ja, de transfermarkt is open. Heb jij iets gehoord? Gaat NEC iets doen? Nou, ik denk wel dat er wat bij gaat komen deze winter. Zal misschien ook wel wat moeten. Wat ik weet is dat NEC, nou ja, Tibidi, daar gingen ze niet mee door. Ja, daar zoeken ze toch wel een vervanger voor. Dus dat is een vleugelspeler. Ze zijn een beetje aan het kijken om die plek toch wel dubbel te bezetten. Dat wil Carlos heel graag. Dus daar zal misschien wel iets kunnen gebeuren. En gebeurt er dan iets nog achterin? Nou, misschien, maar daar ligt niet helemaal de focus, laat NEC weten. En het is natuurlijk ook de vraag, ja, wat kan er nog en wat gaat Bas Dost doen? Ook daar zal binnenkort wel meer duidelijkheid over zijn. En dan weet Carlos ook of er nog een spits bij moet komen. Of dat Bas Dost toch terugkomt en dat niet meer nodig is. Gaan er dan nog spelers weg? Nee, NEC wil eigenlijk niemand laten vertrekken in deze winterperiode. Tafsan dan? Nee, die willen ze eigenlijk niet laten vertrekken. Want ze willen het met deze groep gaan doen om toch nog voor zo'n play-off plek te gaan. Dus, zegt Carlos, ik wil eigenlijk niemand laten vertrekken. Tenzij er een goed bedrag natuurlijk op tafel wordt gelegd. Nou, in ieder geval wordt er dus hard getraind. Kijk eens wie er ook bij weer is. Ja, Pereira, ook meegevlogen. Had natuurlijk lange tijd last van een schouderblessure, maar is er ook weer bij. Dit was de NEC-update voor vandaag. Morgen dus wel met interviews. Dan mogen we ook weer bij de trainingen zijn. En tot die tijd blijf je op de hoogte van al het nieuws via mijn X en Instagram. Ook nog andere leuke filmpjes zijn daar. En voor nu zeg ik dan maar tot morgen.